trainer René Haken. Gaat het stormen morgen in Deventer? Nou, ik ga er dan vanuit dat je het niet hebt over het weer. Maar misschien zal het voor een gedeelte wel kunnen. Ik weet niet wat de weersverwachtingen zijn. Maar ja, ik denk dat wij natuurlijk wel een Go Ahead kunnen verwachten die vanaf het allereerste moment er volop gaan vliegen. Zij staan bovenaan in de eerste divisie. Zij kunnen nog periodekampioen worden. Maakt dat zij misschien extra gebrand zijn? Ja, dat moet je wel rekening mee houden. En dat zal ook zeker zo zijn. De mensen kennen die daar werken. Ja, ze hebben nog zeker kans om periode te pakken. Dus ze zullen alles eraan doen, zeker thuis, om dat ook veilig te stellen. Hoe gaan jullie daarmee om? Nou ja, dat is natuurlijk een mooie uitdaging. Maar het belangrijkste is dat je in de strijd, de passie, in die beleving, ja, dan zul je zelf minimaal hetzelfde moeten brengen. Want als je dat niet doet, ja, dan word je heel gemakkelijk gezegd even ondergeschoffeld. En dat kan natuurlijk niet de bedoeling zijn. En nou vergelijk ik deze wedstrijd, misschien onterecht, want het zijn twee verschillende clubs. Ook een beetje met die van Sparta uit. Dat is ook een ploeg die jullie terugdrukte, die druk zette op jullie. Dat zou Go Ahead Eagles ook gaan doen. Tegen Sparta ging dat niet zo goed. Waar trek je dan die lering uit dat het morgen beter gaat? Nou, dat in de uitvoering van hoe wij dan daar zelf mee omgaan aan de bal. Dat is natuurlijk belangrijk. Als je tegenstander druk op je zet, dat je het lef hebt en het initiatief neemt om toch te willen voetballen. En daarin de goede keuzes maakt. Want daarin moet je natuurlijk niet naïef zijn om elkaar in de problemen te brengen. Maar ook in het verdedigen, dat we daarin mannelijker moeten zijn en compacter moeten staan. Want ja, als je de ruimtes weggeeft, ja, dan is Go Ahead een te goede ploeg om daarvan te kunnen profiteren. En dat mogen we niet toelaten. Je start met dezelfde 11 als vorige week, tenminste dat heb je gezegd, dus daar gaan we daarvan uit. Betekent het dat je een beetje een vaste opstelling hebt gevonden of blijf je alsnog puzzelen? Nou ja, weet je, de wisselingen die er geweest zijn, ook daarvoor, die kwamen ook vaak voort uit problemen met spelers. Dus als je kijkt naar ideale 11, nou, die heb je volgens mij nooit. Want een hele seizoen zul je alle spelers nodig hebben. Maar het is natuurlijk wel prettig om meerdere keren met een wat meer vastere kern te kunnen spelen. Nou, dit is dan de tweede keer, maar volgens mij hebben we daarvoor ook al wedstrijden gehad dat we met dezelfde opstelling speelden. Dus dat is allemaal niet zo heel spannend. Dus ja, ik spreek liever niet van een vaste 11, want ja, wat we ook gezegd hebben, we hebben meerdere spelers die in aanmerking komen om te kunnen spelen. En dan hebben we het niet over een vaste 11, maar dan heb je gewoon over de hele selectie die daar een rol in speelt. En daarin komt de een meer aan de bak als de ander. Ja, de consequentie daarvan is inderdaad dat er ook spelers naast staan. Ik sprak Rossi net, ja, die is niet blij natuurlijk. Van Delen eerder een periode. In het Fries hebben we dan een uitdrukking, de kikkers in de kroorden houden. Dat betekent de kikkers in de kruiwagen houden. Hoe voorkom jij dat de kikkers eruit gaan springen, zeg maar? Nou ja, het belangrijkste is dat duidelijk is waarom ze niet vanaf het begin starten. En dat is voor iedereen heel duidelijk, want daar spreken we de spelers over en geven ook aan waarom. En dan is het uiteindelijk aan de spelers om daar goed mee om te gaan. En dat is het enige waar het om gaat. Maar gaat het altijd goed? Gaan die spelers er altijd goed mee om? Nee, maar spelers zijn ook mensen. Dus dat varieert. Maar goed, als dat zo is, dan ga je weer in gesprek. En dan ga je dingen aangeven waarom ze de dingen doen. Maar ook juist wat ze dan moeten doen om wel datgene te doen wat voor het team belangrijk is. Want uiteindelijk gaat het niet om de speler, maar het gaat om het team. Wat ik nog dacht, heb jij eigenlijk John Stegeman, die ben je vast als tegengekomen toen jij nog bij Twente zat in de derby tegen Heracles. Hebben jullie elkaar vaak ontmoet als tegenstanders? Ja, Twente Heracles wel. En John is gewoon een gerespecteerde collega. En ik kan verder goed met hem zonder dat we ontzettend veel contact met elkaar hebben daarin. Maar dat is alleen maar mooi om elkaar op deze manier weer te zien.